Het is weken geleden dat ik koning Rotjoch Tiksa heb achtergelaten. Om op zoek te gaan naar mijn thuisland. Ons thuisland. Skyra. Maar wat ik daar aantrof, geeft me nog steeds rillingen. Thanks, Aloya, dat je me wel ontmoette hier op deze plek. Alleen met z'n tweeën. Geen probleem. Ik moet je wat vertellen. Ik heb vernomen dat Skyra nog bestaat. Dat Skyra er nog is. Maar dat een of andere volk daar zit. En ik moet het zoeken, Timo. Ik moet erheen, Aloya. Maar dan laat je ons hier achter, zonder koning. Het komt goed. Tiksa is een sterk land. Ik vertrouw erop dat jullie het kunnen houden. Maar je mag het tegen niemand vertellen. Want ik wil dat niemand ons volgt. Het kan gevaarlijk zijn en ik wil niet dat jullie je leven op het spel zetten om Skyra weer te redden. Zelfs niet de hertogen en de generalen. Zelfs niet de hertogen en de generalen. Helemaal niemand. Ik heb geen tijd, Xeloya. Ik moet nu gaan. Succes, koning. Is dit het? Is dit nog wat over is van Skyra na al die aanvallen? Ik voel iets. Zijn dat ogen? Wie zijn daar? Hallo? Niet dichterbij komen! Ik ben sterk, ik heb een zwaard! Wat de fuck zijn dit? Wat zijn het? Wegwezen hier! Dit is mijn land! Ik ben de echte koning van Skyra! Ik hoor op de troon! Ga weg! Ga weg! Alsjeblieft! Ga weg! Ik vluchtte voor mijn leven. En zo hard als ik kon reed ik terug op mijn paard naar Tiksa. Om alle Tiksanen te waarschuwen voor deze dingen. Wat ook zijn. Monsters, beesten. Oh, come on. Ik moet opschieten. Ik moet vertellen wat er gebeurd is daar in Skyra. Wat waren dat voor dingen? Ik krijg er nog steeds de rillingen van. Oh. En die stemmen, het zijn geen eens mensen meer. Wat is dat? Ik moet ze waarschuwen. Gewoon iedereen van Tiksa. Hopelijk kunnen ze me vergeven dat ik na al die jaren terugkom. En eindelijk ga vertellen wat er is gebeurd in Skyra. Ik heb ze gezocht. Ik heb die beesten gevonden. En ik heb Skyra gevonden. Ik moet iedereen waarschuwen. Mannen, gelukkig zijn jullie hier. Wat denk je wel niet? Dat je nu opeens kan komen opdagen? Ik moest weg. Het spijt me. Het spijt me, Tiksa. Ik moest weg. Ik moest kijken wat gebeurde met Skyra. Ik was naar Skyra toe. Echt waar. Weken was je weg. Te laat. Nee, vraag maar aan Xeloya. Ik was er. Ik was op zoek naar Skyra. Ja, maar. We luisteren niet meer naar jou. Mace heeft de troon overgenomen. Mace is nu onze koning.